De Islamitische Federatie Suriname, IFS, is voorstander van het scholen, bewustmaken en beschermen van de burgers van Latour en omgeving. Dit zei Angelo Gaspar, voorzitter van de federatie, vanmorgen bij de afsluiting van de mini-health en wellnessbeurs die te Stubila is gehouden. Gaspar gaf aan dat als de burgers beter op hun gezondheid letten, dat zeker zal bijdragen aan het welzijn van onze samenleving. Het gaat om Islam Awareness Week. Het is een jaarlijks terugkerende activiteit. Wij hebben wel een gap, moet ik zeggen. Vanaf 2012 timmeren we aan de weg, we hebben een gap. Van het jaar hebben we dus de draad weer opgepakt. En we hebben gemeend om op een heel laag pitje dat te doen. Om te kijken hoe zaken gaan, omdat we dus een aantal dingen willen verbeteren. We kijken tevreden terug. In de media is er niet zoveel van gemerkt. We kijken tevreden terug. We hebben de opening gehad, waarbij we dus een lezing hebben gehad bij Masjid Tariqul Islam. Met als thema de wonderen en zegeningen van de Koran. Jamal Clemens, die de Mini Health en Wellnessbeurs heeft georganiseerd, benadrukte het belang van een gezond levensstijl, van een gezonde levensstijl. Clemens gaat in op de slogan van de beurs, namelijk meten, weten en gezond leven. Eigenlijk zegt de slogan aan alles. Het gaat om gezondheid. En als je thuis zit en je je niet ziek voelt, kan je zeggen van, oh, ik ben gezond. Maar je bent pas gezond en je weet dat alles goed functioneert als je het hebt gemeten. Daarna weet je of het resultaat werkelijk is zoals het moet zijn. En als dat niet het geval is, weet u ook precies wat u moet doen. Vandaar meten, weten en daarna gezonder leven. Dus als het goed is, hou je hem op hetzelfde spoor. Als het minder is, zal je dan ook advies inwinnen of krijgen van de doktoren wat of de deskundigen wat je moet doen zodat je dan een gezonder leven kan leiden. Jamal Clemens van de Islamitische Federatie Suriname, die de Mini Health en Wellnessbeurs organiseerde. Hij sprak vanmorgen bij de afsluiting van de beurs. Die is gehouden te Stubila.